Ja, ik kan wel een verhaal vertellen, maar zo is het niet. Dat moet beter doen. Kent je niet dat we ontzettend goed gedaan? Ja, als je in ieder geval één scoort zo goal, dan kun je weinig als trainer zeggen. Kenji? Ja, voor mij, we zijn blij met de 3 punten. Kijk, toen ik eerst voor Curaçao heb gespeeld, hadden we een droom. En nu zijn we zo dichtbij. We hebben laten zien dat we tegen een goede club, goede land kunnen winnen. En je kan zien dat we steeds beter worden. De competitie is er in elke positie. En dat maakt ons sterker. En je kan zien dat we echt heel veel kwaliteit hebben. En we zijn samen. Net zei de trainer, we scoren die 1-0 van Livano. En iedereen was in die hoek. To celebrate. And that just shows the heart behind this team. It shows that we are one. And we started that eenheid with a journey. En nu zijn we zo ver en we zijn zo dichtbij naar onze droom. En ik geloof in iedereen van ons dat we dat kunnen halen. Dus dat is mijn woord. In Jesus' name. Amen. Hoe denk je voor Curaçao te kiezen? Nee. Toen ik had wel gesproken met veel spelers. En toen ik hier voor het eerste keer kwam, toen was ik gelijk verkocht. Ik voelde de energie van iedereen, de liefde. We zijn gewoon één familie en we helpen elkaar met alles. Ook al speel je slecht of is er iets buiten voetbal, we zijn er voor elkaar. En daarom zijn we ook zo goed met elkaar. En de band is gewoon veel te sterk. Niemand kan ons breken dan. Ja. Hoe voel jij je? Maar ook voor Gilbert, ja. Ja. Iedereen in Curaçao. Ja, zeker. Iedereen is. Mooi hè? Prachtig, Kees, prachtig. Meer vragen aan de spelers, aan de coach? Ga je gang. Joe elkaar heeft misschien geen wedstrijden sinds september. Het scoort geen doelpunten. Ja, ze speelt, maar ze werken zonder bal, met de bal, meespelen met de jongens. Hoe vindt u hem in de spits eigenlijk? Nou, zoals jij het zegt, maar een spits wordt beoordeeld eigenlijk met goalscoren. Qua werklust hebben we geen op- of aanmerking, maar het moet ook scoren. Toch? Eigenlijk niet. Als je tegen spreekt. Nee, geen wedstrijd meer hoor. Heb je nog meer vragen? Ja, ga je gang. Is dit de team die je wou om naar de WK te gaan? Zeg je? Zeg dat je het team hebt nu om WK te bereiken of zijn er nog meer mensen? Nou, het grote voordeel is dat als je naar zo'n WK gaat, dan heb je een aantal weken ook om je voor te bereiden op de manier van spelen. Nou, kom je 3-4 dagen van tevoren bij elkaar en dan moet je het doen. Dus dat blijft moeilijk, maar als we ons kwalificeren, dan heb je meer tijd om het elftal echt. Want dat heb je ook in Amerika gezien. Ik vond dat we daar als team echt heel volwassen speelden. Nu, in deze wedstrijd zie je bepaalde fases dat het niet eigenlijk allemaal heel goed op elkaar afgestemd is. Totdat we die prachtige goal maakten van Kenzie, dan was het eigenlijk gespeeld. Dus, maar dat moet beter gaan. Mijn vraag was eigenlijk, je wilde bepaalde spelers hebben om je team te hebben dat je zegt van dit is de beste die je kan maken. Heb je dat bereikt of ben je nog op zoek naar? Nog niet helemaal bereikt, nee. Maar dat bereik je volgens mij nooit, want je blijft keuzes maken. Het speelt bij zijn ploeg rechtsback. Wat ik onbegrijpelijk vind, maar dat mag ik niet zeggen, maar ik vind hem als rechts halfweg. Maar je komt naar binnen toch? Maar hij was ook boos dat ze niet mocht beginnen, dus dat krijg je allemaal. Nee. Maar dat is goed, als hij boos is, dan, als hij kan spelen, dan moet je En daar ging ik op het juiste moment naar binnen brengen. nog aan de vraag, hoe gaat het met de blessures? Hoe gaat het met de blessures binnen de selectie? Bijvoorbeeld blessure, Nonsens Maar iedereen, volgens mij is iedereen wel fit, wel moe, maar wel fit.
Ik geloof niet dat iemand een blessure heeft. Er is niet iemand uitgegaan vanwege een blessure, wel vanwege vermoeidheid. Dus, is dat de situatie bij Bassoer? Met? Bassoer. Nou, ik vond dat we vandaag niet met 2, vond ik vertel nou dingen die jij niet moet vertellen, maar ik vond niet, kijk, Bassoer is een voetballer. Obispo is ook een voetballer, maar tegen dit soort ploegen moet je toch ook een vechten hebben. Juist. En dan gaan we andere vragen. Gelijk een andere. Gary is niet zoals de beste voetballer, maar heeft een ziel en zijn zaligheid. Ja. Maar dat hebben ze allemaal. En heeft een ontzettend goede wedstrijd gespeeld. Ja. En helemaal mee eens. We zijn blij dat we Van Eyck ook nog hebben, want die kan het ook. Dus luxe probleem dan. Luxe probleem, ja, zonder meer. Want niet iedereen is er blij mee. Ja. Toch? Komt er nog een leuk dansje voor jou in de spelersbus vandaan? Dat heb ik al gedaan. Nee, er zat wel ritme in. Maar dan hebben jullie het van Kees nog niet gezien. Ook een keer voor Kees de vraag. Merk je dat er ook meer aandacht is vanuit Nederland? Of Ik heb 12 berichten gehad van Nederlandse journalisten die in de nacht gekeken. Hij is live aangesloten bij ESPN, waar de Nederlandse journalisten graag aanwezig van de PSV TV en de TV West. Ja, de belangstelling groeit al sinds we betere resultaten hebben. Zo gaat het met jullie journalisten. Dat is goed, dat komt niet. Dus dit is hartstikke leuk. Nee, we hebben niet te klaar over aandacht. Nee. Jullie telefoon is die ook al volgestopt met appjes? Ik heb mijn telefoon nog niet gekeken. Ik ook niet, man. Ik ga pas later kijken. Ja, pas later. Zijn er geen vragen meer? Dan als we op droog feest vieren. Ja. Ik wil dansen, kom.